Ha en how mannen is on. 3 jaar toshi. Nee, Nisha, maar hier ha bot ik aan een krië ak hem heen is bekka. Agus gebi ko skedig gezet. Schad ziet zijn woonetjes. Is heel voor ik niet. Zo ak man hen nog. Man op blijven. Kan man hen nog. Kan ik heel Eentje dat hij shit bekka. Maar wie zeggen die ja terug? Gaan jullie listen tegen haar? Oh, han je direct steek je op bij fekelach. Han toch het puut en niet. Zeg ga je moeder aan die jaken. Han in je roei. Puut aan oanje. Vers. Wat hak hem zijn gemaakt pink. Die mag het bek aan oanje stoffen. Oh, hij heeft dat voor bek. Broken oanje. Broken. Oh. Hi, broken. Veel meer broken. Bij gassen vuur. Gers me ha. Jayla je is me. Puut aan. Broken pink stoffen. Gerst. Oh. Zo cool woorden. Heel veel. Ik heb ze door jou. Kan je dat dan? Cool woorden. Hoe wil ik het? Misje! Ja! Word ik mee?